Ondernemers gaan steeds meer producten en diensten verkopen via mobiele sites en apps. Rabobank wil ook hier als toonaangevende bank voorop lopen en haar zakelijke klanten een goed passende betaaloplossing bieden. Naast bestaande diensten als de Rabobankieren-app, de mobiele portemonnee en MyOrder is het nu tijd voor de volgende stap. Ideal is de meest populaire betaaloplossing online. Daarom hebben we aan de Rabobankieren-app een functionaliteit toegevoegd voor onze klanten. Betalen met Ideal via je mobiel. Dat betekent makkelijk, snel en veilig via mobiele sites en apps aankopen doen. Bijvoorbeeld, je bent onderweg en kiest een product via de mobiele site van bol.com. Je wordt automatisch doorgeleid naar Ideal en je betaalt direct. De functionaliteit is klaar en wordt de komende 3 maanden getest met klanten van bol.com, MyOrder en thuisbezorgd.nl. Om te zorgen dat betalen met Ideal mobiel aansluit bij de wensen van consumenten en ondernemers. De wereld naar je hand zetten, dat is het idee. Hey, wisten jullie dat Spang wordt mede mogelijk gemaakt door Rabobank Venray en de gemeente Venray? ...22 en 23 oktober was er weer Zomerpop. Zomerpop? Zomerpop. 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 Hey Rishana, jij ook hier? Ja, ik ben er inderdaad. Was je hier gisteren ook geweest? Nee, gisteren niet. Vandaag wel, hè? Ja, vandaag wel. Ja, ben je voor een speciale act gekomen? Nee, ik ben echt voor Spang TV gekomen. En denk je dat je nog een beetje dronken gaat worden vandaag? Vanavond niet. Wat doen de cultuurbewaren hier? Nou, wij zijn hier gewoon aan het feesten en onze Jeroen, Lucky J, mag hier vandaag optreden. Over 10 minuten zelfs. Heb je er zin in? Zeker, maar ik moet over 1 minuutje gaan, dus nee. Dan gaan we naar beneden, jongen. Gaan we voor. Ja, top. Komt helemaal goed. Wat is er zo speciaal aan Zomerpop? Nou, Zomerpop is gewoon al jaarlijks voor de 26e keer. Dus ja, wat wij heel bijzonder aan vinden is dat we ieder jaar het grootste feestje van OSC Watjang hier mogen organiseren in oktober. En dat we gewoon vele jongeren uit Venray en omgeving gewoon een topweekend kunnen bieden. En dat is een beter begin van de herfstvakantie kunnen wij ons niet verzinnen, zeggen we altijd. Welke leeftijden is Zomerpop? Nou, leeftijden is sowieso rond de 15, 16 jaar begint dit. Ja, en wat we hier ook zien is dat de bezoekers die vroeger bij de shows actief waren tijdens Zomerpop, als vrijwilliger, die komen nou ook weer terug. Dus dat loopt op tot 25 jaar of ouder. Dus het is heel divers, maar het is met name gericht op de jongeren vanaf 14, 15 tot en met de jaar of 20. Dus. Hey Jeroen, hoe gaat ie nou? Wat zeg je? Hoe gaat ie nou? Ja, maar goed toch? Ja, draait hij een beetje lekker? Ja. Mooi. Werkt het publiek een beetje mee? Wat zeg je? Werkt het publiek een beetje mee? Ja, het is nog vroeg hè? Maar komt dat goed? Nou, tijdens het festival hebben we denk ik wel tussen de 30 en 50 vrijwilligers aan het werk. Dat is een beetje afhankelijk van de tijden. Op drukke tijden iets meer dan in het begin van het festival. Maar voordat we het festival uit gaan voeren hebben we verschillende commissies. Die ieder zijn eigen idee, of activiteit hebben voor het festival. En er zijn ongeveer een stuk of 30 man, inclusief het algemene bestuur van Zomerpop. Wat zijn nou de uitdagingen voor het organiseren van zo'n festival? Nou, de uitdaging is sowieso voor ons om de meest vette bands te programmeren. Ook al zijn ze nog niet bekend. En om zoveel mogelijk bezoekers hier 2 onvergetelijke dagen te bezorgen. Nou, wat we eigenlijk proberen is zowel regionaal talent, DJ's, bands, een kans te geven op het podium. Maar ook de opkomende nationale bands, 3FM Serious Talent bands, een plekje te geven op ons festival. En daarbij horen uiteindelijk ook 2 grotere namen, of eigenlijk 3 dit jaar. Ansel en Disco Nova hoort er ook nog bij. En wat we vorig jaar zagen was Go Back to the Zoo op het hoofdpodium. En het mooie was, we gingen dit jaar naar Pinkpop. Ja, en daar stond dus Go Back to the Zoo op de mainstage. En ook zijn ze op Siget geweest. Dus dat is cool om te zien dat ze vorig jaar hier aan de zaal stonden en dit jaar gewoon op Pinkpop en Siget. Je bent chef specials nu aan het eten. We gaan even kijken of de eten wel smaakt.
Je zit nog net aan het eten. Ja. Smaakt het een beetje? Ja, het smaakt absoluut. Ja? Ik wou even vragen, kijken of het wel lekker is. Ik vind dat je zo'n vraag ook eerlijk moet kunnen beantwoorden. Ja. Oké, vind je echt lekker? Ja, ik vind het ook wel lekker. Ja. Pluk maar. Dat was ook. Ja. Oké, tof. Ik ben Jasper, ik ben gitarist en backing vocalist. Ik ben Tjerk en ik doe leadzang en piano. Ik ben Robert-Jan en ik doe de drums dan. En ik speel de bas, ik ben Wouter. Nou, we staan hier met Audium Adam. Hoe zijn jullie hier terechtgekomen? Nou, we zijn benaderd door de organisatie. En wat voor muziek spelen jullie een beetje? Nou, het wordt vaak genoemd pop alternative. En een beetje, men noemt het vaak in één woord met bijvoorbeeld bands als Snow Patrol, Keen, dat soort zaken. Een beetje dat type muziek. Jullie toekomst, hoe gaat het eruit zien, denk je? We hopen natuurlijk heel rooskleurig. In januari gaan we de nieuwe single releasen als alles mee zit. En dat gaan we doen. Daar gaan we ook meteen een toertje voor opzetten. Dus dat ziet er allemaal heel erg goed uit. En hoe gaat de single heten? Dat houdt nog lekker geheim. Oké, jongens, zijn jullie gisteren hier ook geweest? Ja, zeker. En hoe was het gisteren? Een beetje dronken of... Absoluut niet. Wel nuchter thuisgekomen? Zeker. Dat wel. Ja, je moeder zit dan waarschijnlijk te kijken dadelijk. En dan moet je wel zeggen dat je nuchter was. Nee. Wat doet een ouder iemand zoals u nou op Zomerpop? Gewoon even kijken hoe leuk dat nog is. Ik was er vroeger al en ik kom nou nog steeds. Ik was vroeger zelf DJ. Van oudsher. Ik vind de muziek prachtig. Ben je hier voor een speciale act gekomen of een band? Nee. Nee, waarvoor dan? Bier. Voor het bier. Ben je gisteren ook geweest? Ja. Ja, en hoe was het gisteren? Leuk. Ja, was je een beetje dronken of nuchter naar huis gegaan? Val wel met. Wat is jouw functie hier? Ik ben chef fietsenstalling. Je bent chef fietsstalling. Ja. En zijn er al fietsen gestolen dan? Volgens mij nog niet. Ik ben al 5 minuten aan de gang, dus het gaat goed komen. Hoe gastvrij zijn de kerkdorpen van Venray? Daar kunnen we maar op één manier achter komen. Inge, Michelle en Bjorn gingen naar Leunen om te kijken hoe gastvrij Leunen is. Nu Spang er toch is. In het BNN-programma Nu We Er Toch Zijn ging Adi Zoe op zoek naar de meest gastvrije gemeente van Nederland. Wij van Spang zijn ook benieuwd wat het meest gastvrije dorp van Venray is. We beginnen bij Leunen. Wat is dat? Hallo. Goedemiddag, wij zijn van Spang TV en wij komen de gastvrijheid hier in Leunen testen. Ja. En hoe gastvrij is Leunen? Nou, ik vind de mensen hier heel aardig. Ja. Dus zouden wij hier misschien een kopje thee of koffie mee mogen drinken? Hier bij mij? Ja. Ik ben toevallig vandaag jarig. Oh, dat wist je. Hartelijk gefeliciteerd. Dankjewel. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Nee, dat is te veel werk. Maar is iets of niet? Nee, dat was deze ook niet. Een klein beetje dan, alleen de voorruit. Nee, ook niet. Hallo. Wij zijn van Spang, jongerenprogramma van de Pele Maas. Ja. En we willen graag testen hoe gastvrij Leunen is. Oké. Hoe gastvrij vindt u Leunen? Woont u hier graag? Ja hoor, prima. Ja. En vindt u zelf gastvrij? Dat denk ik wel, ja. Zouden wij dan een wijntje mogen komen drinken? Want we zijn al de hele dag bezig met filmen. Ja, dat is prima. Kom maar binnen. Oké.
cafetaria in Leunen, De Vries. En ja, we zijn geweigerd door de eigenaresse. Omdat het spitsuur was en ze te druk hadden. En we niet naar binnen mochten met de camera. Dus we kunnen er niks anders van maken om het kaartje op nee. Niet gastvrij. Hallo. Hoi. Wij zijn van Spang en wij testen de gastvrijheid in Leunen. En we zijn al de hele middag op pad, dus zouden we hier mogen douchen? Nou, douchen dat wordt een beetje moeilijk, maar jullie mogen wel een jacuzzi. Oh, dat is ook leuk. Wat vonden jullie van de gastvrijheid in Leunen? Ik vond het echt jammer dat ze mijn auto niet wilden wassen. Ja, en we hebben geen friet gekregen, wat me echt tegenviel. Ja, maar ja, aan de andere kant, we zaten wel in een jacuzzi. En we hadden lekkere taart van die vrouw die jarig was. En we hebben hele lekkere wijntjes gekregen. Dus het cijfer, wat wordt dat? Een 5. Nee, die vrouw was zo leuk. Ik vind het 6. Ik vind het ook een 6. We gaan voor een 6. Leunen krijgt een 6. Nog een paar dagen wachten en dan begint het carnavalseizoen alweer. En het is dit jaar heel bijzonder, want het valt op 11-11-11. Michelle en Teuntje zijn als voorbereiding gaan kletsen met de Stappers. 4 jongens uit Venlo die hard aan de weg aan het timmeren zijn. Met een nieuwe grote hit staan ze op de carnaval-cd. Hey, je mag niet kijken. De mere ligt verlaten, de rest gemens op straat. Ik snak nog als de lovend, ik krieg het als te groot. Maar dan gaat het gebeuren, de haasken lukt in hoog. We zullen wakker blijven, die dag lang in de mol. Drink op maar, weet niet meer voor, van de lessen van de dieren, zult de leven storming op maar. Weet niet meer voor, vanaf het rijden van de maan tot de sterren met de morgen op maar. Weet niet meer voor, van de lessen van de dieren, zult de leven storming op maar. Weet niet meer voor, vanaf het rijden van de maan tot de sterren met de morgen. De brand en iets tegen de koor. La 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 Oh shit, waarom heb ik nog niet gedrukt? Wat vonden jullie er zelf van? Ik vond het wel goed. Hebben jullie al ooit eerder gezongen? Nee. Maar eigenlijk niet zo vaak. Dat was ook wel te horen. Ik zou zeggen, ga er lekker mee door. En doe het vooral onder de douche. Zou je ons misschien nog wat tips kunnen geven zo meteen? Ja, natuurlijk. Hoe straal je je camerageilheid uit? Dat kan Maarten het beste vertellen. Door enthousiast over te komen op televisie. Snap dat dan? Sophia heet de man tegenover, ik krijg er helemaal heet van. Heb je met een vrouwelijke fan gekust? Nee, nog niet. Dus je bent het wel van plan? Als er iemand zich aanbiedt, dan zou dat kunnen. Nou, Teuntje staat daar, die biedt zich wel aan. Tik 11. Die snap ik niet. Wat vinden jullie de leukste zin uit jullie carnavalsliedje en zouden jullie die willen zingen? De leukste zin uit ons eigen carnavalsliedje? Ik denk dat het toch is weer maar weer blijven gewoon. Het is bijna de 11e van de 11e van de 11e en dat betekent dat het weer carnaval is. Wat staat jullie te wachten? Ja, rond die datum hebben we het wel heel druk, want we hebben 10e van de 11 is het oud opnieuw in Heerlen, daar moeten we optreden. De 11e van de 11e op het Vrijthof in Maastricht, dat is eigenlijk van afgelopen carnavalseizoen het allerlaatste optreden voor ons. De 12e van de 11e, dan moeten wij optreden bij de voorrondes van TVK. En dan de 13e november, dan komt de carnavalscd van Venray uit. Maar kunnen jullie ook zelf liedjes schrijven? Want nou zijn de liedjes voor jullie geschreven. Kunnen we volgend jaar verwachten dat jullie zelf jullie liedje hebben geschreven? Die kans is aanwezig, maar de heren die nu momenteel ons liedje schrijven, die doen het zo goed. Dus ik denk dat wij daar zelf niet aan kunnen tippen.
Jij kraakte net ons helemaal af op dat podium, maar wat doen jullie zelf altijd zo goed dan? Waarom zijn jullie nu zo'n hit? Luister, ik wou het zeggen, je bent zenuwachtig voor 4 man en normaal doe je het altijd voor 80.000 man. Zo moet je ook... Lodos, maar lekker deinen. Op deze zee van geel en groen en rooi. Denk niet, wij moeten vieren. Deze nacht dan krijgen we cadeau. Heel vals. Nee, ik vond het serieus ook best zuiver. Dr. Love helpt jongeren met hun seksuele problemen en met hun relatiecrisissen. De vragen stromen binnen, maar beantwoordt ze allemaal zonder moeite. Hij heeft verstand van alles. Competition, only he writes my prescription. Dr. Love, Dr. Love, Dr. Love, ooh, Dr. Love. Hallo mensen en welkom bij de eerste aflevering van Dr. Love. Mijn naam is Dr. Love en ik zal de mensen met seksuele problemen bijstaan met mijn kennis, mijn logica en mijn ervaring. Laten we beginnen met de ingezonde vragen. Dr. Love, mijn vriendin zegt dat ik beter mijn best moet doen in bed. Kunt u me helpen? Anoniem. Nou anoniem, ik zou u dolgraag in bed willen helpen. Ik denk alleen niet dat uw vriendin daar blij mee zou zijn. Of juist wel. Mijn advies is, ga naar de sportschool. Train goed en train vooral je conditie. Hoe langer, hoe beter, zeggen ze wel eens. Hallo Dr. Love. Als ik op school loop, kijken de jongens me meestal raar aan. Ze noemen me ook wel het meisje met de dikke knotsen. Ik weet niet precies wat ze hiermee bedoelen. Help me, please. Monique. Nou meisje met de dikke knotsen. Haha, grapje. Wat deze jongens bedoelen is dat ze je erg leuk en aantrekkelijk vinden. Ze willen waarschijnlijk graag verkering met je. Maar kijk wel uit dat je niet bij de verkeerde jongen terechtkomt. Ik heb echt je hulp nodig, Dr. Love. Mijn vriend is te klein en daarom kunnen we sommige standjes niet toepassen in praktijk. Heeft u tips? Anoniem. Maar natuurlijk heb ik tips voor jou, anoniem. Daarom ben ik toch ook Dr. Love. Haha. Sommige standjes zul je nooit kunnen uitvoeren als je vriend te klein is. Voor andere standjes, zoals de Italiaanse kroonluchter of de Arabische tuinslang, kunt u gebruik maken van een trap, een ladder of een hoogwerker. Net wat u in huis heeft. Mijn man wil iedere keer over mijn gezicht poepen. Volgende vraag. Dr. Love, ik heb een groot probleem. Ik bedrijf graag de liefde met mijn vrouw, maar soms glipt mijn penis eruit. Wat kan ik hier aan doen? Arnold. Meneer, dit probleem komt helaas vaak voor. Gelukkig heb ik de perfecte oplossing. Er is namelijk een product genaamd Secondelijn. Met dit product is uw probleem snel en efficiënt opgelost. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering van Dr. Love. Heeft u vragen of problemen, stuur het dan op naar onze Facebook of Twitter. En misschien behandelen we uw probleem wel in de volgende aflevering. Bedankt hè. Bedankt voor het kijken. De volgende uitzending is op 1 december. Je kunt ons ook volgen op Twitter en Facebook. Tot ziens. Dylan, je moet weer. Wat? Spang werd mede mogelijk gemaakt door Rabobank Venray en de gemeente Venray. Ondernemers gaan steeds meer producten en diensten verkopen via mobiele sites en apps. Rabobank wil ook hier als toonaangevende bank voorop lopen en haar zakelijke klanten een goed passende betaaloplossing bieden. Naast bestaande diensten als de Rabobankieren-app, de mobiele portemonnee en MyOrder is het nu tijd voor de volgende stap. Ideal is de meest populaire betaaloplossing online.
Daarom hebben we aan de Rabobank Kieren-app een functionaliteit toegevoegd voor onze klanten. Betalen met Ideal via je mobiel. Dat betekent makkelijk, snel en veilig via mobiele sites en apps aankopen doen. Bijvoorbeeld, je bent onderweg en kiest een product via de mobiele site van bol.com. Je wordt automatisch doorgeleid naar Ideal en je betaalt direct. De functionaliteit is klaar en wordt de komende 3 maanden getest met klanten van bol.com, MyOrder en thuisbezorgd.nl. Om te zorgen dat betalen met Ideal mobiel aansluit bij de wensen van consumenten en ondernemers. De wereld naar je hand zetten, dat is het idee.